Goeiedag mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog en we zijn nog steeds in Londen, jawel. Voor degenen die het gemist hebben, Manon en ik zijn 8 jaar samen, samen zijn we even een weekendje in Londen. En het is alweer de laatste dag, maar we zijn nog niet wezen zwemmen. Dus Manon zei, kom, we gaan even naar het zwembad toe. Zag er tof uit op foto's, dus ik ben benieuwd of het in het echt er ook zo uitziet. Nou, we gaan even kijken. Dit is mijn oudje. Ik zag ook een gym, dus ik zei tegen Manon, ga even snel een gym pakken. Want sowieso ga ik niet kunnen zwemmen, want mijn tattoo is nog aan het genezen. Dus ik neem geen risico om in het chloor te gaan. Zometeen ga ik wel lekker chillen, een beetje dobberen daar inderdaad. Armen in de lucht. Maar ik zei, ik ga eerst even een gymsessie pakken. Alleen ik heb geen gymschoenen mee. Kijk hier. Gekke outfit. Meestal gewoon menspatas. En eigenlijk gewoon mijn pyjama. Oh my, ik zei het. Ga gewoon naar daar. Even knallen. Even chillen daar zo bij het zwembad. En dan gaan we heerlijk ontbijten. Want ik weet niet of jullie de vorige vlog hebben gezien. Maar het ontbijt is heerlijk. Ja. So let's go. En we zijn aangekomen in de gym. En we gaan natuurlijk dumbbells pakken. Ja toch. Gewicht heffen. We gaan internationaal. Overal pakken we gym. Wintersport. Weekendje weg. Altijd. Ja toch. Wagwan star, ben de only man she want like popcorn. So ik kan naar mijn systeem, ik mijn systeem mis aan midden. Mis aan de takkie, mij maar kilde. Kilde, ik wil lang moet je wandelen. Vier wan is dat niet meer. Oké, de korte gym sessie zit erop. Nu gaan we even kijken waar Manon is. Zij was al gaan zwemmen. Ik ga lekker chillen daar. Dus kijk waar ik moet wezen. Gewoon een dolf hierop. Kijk, Manon is aan het chillen hoor. Zo. Wacht op mij. Maar ik ga niet zwemmen. Sauna? Oké. Je hebt je vergist in de tijd hè? Het is 9:30 nu. Ja, weet ik. Oké. Oké, tijd vliegt. Ja, even snel hè. Ja. Ah, hier zijn we dan. Dit is het zwembad. Mooi hè? Ja, ziet er tof uit hoor hier. Oké, Manon wil dus dat ik haar ga filmen. Ze gaat zwemmen. Ik ben nu gewoon dubbel aan het vloggen, zien jullie? Hier camera, hier camera. Lekker warm? Ja. Oké. Hij is nieuw man, het is another biscuit. Twee camera's in mijn anno gewoon. Andere koek. Ik kan niet volgen, denk dat ja? Oké. Ja, gaan erin. Het is 1 meter nog wat, dus mijn armen blijven gewoon droog. Maar het is niet heel warm. Nee, niet warm, dan blijf ik eruit. Maar ik denk dat misschien neem ik wel even een dobbersessie. Mijn armen in de lucht, zoals ik net zei. Ja, laat voor ontbijt, maar we hebben nog een kwartiertje. Dus we gaan snel richting begaande grond. Even heerlijk vullen, goed eten. En dan gaan we een paar foto's maken. Want helaas zit de dag hier er alweer bijna op. 1 uur gaan we weer richting vliegveld. Gaan we richting Nederland. Dus we gaan er nog beste van maken. En dit is wat we vandaag gaan eten. Ik heb een broodje met ei. Loop naar de steken met mij. Lekker broodje ei met bacon. En zoete dingen. Ja, timing. Lekker hè. Versnellen jullie eten. Haast. Lekker hè. Nou, dit is die nieuwe broek die ik dus van Manon had gekregen. In de vorige vlog zei ik dat ik hem nog zou laten zien. Nou, dit is dus die broek van D-Square die ik als cadeau kreeg. Omdat we 8 jaar samen zijn. Let trouwens niet op de rommel. Want we gaan alles opruimen, inpakken. En dan moeten we gaan. Dus ik ben er echt blij mee. Skaterfit. Zwarte broek met van die bleekvlekken. Net even iets anders dan al mijn andere broeken. Ja toch. Ik ben er blij mee, zeker. Dank je schatje. We lopen nu de straten van Londen. Walking down the streets. Laatste paar minuten hier al. Een paar foto's shooten. Mocht je benieuwd zijn, check mijn Instagram, Dwayne Sandvliet. Stay tuned, ja man. Kijk, hier ziet het al gruwelijk uit, hè. Toffe foto's kan je hier maken. Op zo'n trap is vet. Ja? Er zit een hek op. Een beetje Amerikaans. Het is wel gruwelijk hier. Even snel, ja toch. Even outfit showen. Foto's maken. Laatste paar uurtjes. Going home. Ja, hè. Jongen, jongen. Juist nu is die London Fashion Week hier al. Daar hadden we niet aan gedacht, anders kon we misschien langer blijven, maar nu is het alweer te laat. Beetje jammer.
En Manon komt hier weer een tentje tegen waar ze even wil gaan zitten. Zoetigheid, kopje chocolademelk, tranquilo. Lekker? Ja? Dat heb je ook. Cakejes, ze heeft ze allemaal van mij besteld. Ik heb geen trek, ze gaat het maar meenemen. Of onderweg, hè? Het is een uur in de auto, hè? Ja, klopt. Ik weet niet of ik het al heb gezegd, maar we hebben een verkeerde vliegveld uitgekozen. Hier in de buurt is een vliegveld, maar we hebben een ander vliegveld gekozen. Dat een uur hier vandaan is. We moeten nog zometeen de taxi-uur gaan rijden. Voordat we gaan vliegen, maar dat is ook weer een uur. Ja, echt hoor. Snap je? Beter gaan we checken of we al naar de goede vliegveld gaan, want we hebben een probleem. Groot probleem. Onderweg richting het vliegveld, wil ik gewoon in slaap in de taxi. Maar dan al vanaf minuut 5. En ik laatste paar minuutjes wil ik even slapen. Lekker, een soort van power nap. Nu heb ik wel trek. Op een of andere manier gaat het altijd over eten. Nee, dit keer bespaar ik het, ga ik niet laten zien. Maar we gaan nu wel eten. En dan gaan we zo meteen vroeg. Dat moet ik wel zeggen. Voor het eerst dat we vroeg zijn. Normaal zijn we altijd laat. Over een uur horen we pas snel keten moeten, dat soort dingen. Maar we dachten later gewoon tranquilo op tijd komen. Voor de verandering. You never know in Londen, hè? Snap je? Verkeer hier. Dat ook. Dus we gaan zo meteen lekker eten en dan gaan we weer vliegen richting Nederland. Ja, toch wel? Ja. Ik wil er best wel langer blijven, maar als je eenmaal thuis bent, is het ook wel lekker. Ja, zeker. En nog veel reisjes buiten. Ja, maar dat blijft nog een verrassing. En we zijn weer onderweg naar huis. Pasta. Tempo 130 graden kilometer per uur gaan we naar huis. Ja toch? Naar huis, ik ben moe. Ik wil lekker liggen. Laag. Eerst douchen. Gezellig met Manon. Het is nu een stuk gezelliger. Haar telefoon is leeg. Dus ze zit in de middel. Huh? Laat jezelf zien hoor. Livy is thai. Jette. We zijn weer thuis, heerlijk in ons eigen bed. En we hebben geen boodschap gedaan, helemaal niks in huis. Maar wat ik wel tegenkwam, was milk en chocola. Jetta, lekker. One of my favorites, die met karamel. Ik weet zeker, zometeen is hij op, helemaal. Ja. Maar dan is nog even mango snijden beneden. Want we moeten wel onze vitamines binnenkrijgen. Sowieso ook lekker. Maar die Milka, die gaat er ook in, hè. Ik ga sowieso even mijn vlogs editen, of vlogs. Eentje ga ik editen. Want hij moet weer online gaan, toch? Vorige week had ik geen video. Dus deze week komen drie online. Hoe zeg ik dat? Dit is de derde deze week. Dus het was eigenlijk een extra vlog. Drie vlogs deze week. Om te beginnen ga ik nu even editen. Zodat het online kan komen. Ja, dat is een beetje raar eigenlijk, want wanneer jullie dit zien, zijn er al drie vlogs online. Maar ik ga nu dus bezig met de eerste vlog. Die dus eergisteren online is gekomen. Het is laat. Ik praat te veel onzin. Kijk, hier is ze. Ja, snel omdraaien, ja. Waar is je bril? Beneden. Laat even je bril zien voor de kijkers. Een cadeautje van mij. Kijk maar, mango. Lekker, hè? Yum. Mooie bril, hè? Staat alleen niet bij hoe ik er nu uitzie. Ben je er blij mee? Ja, is je echt vet. Zuinig mee zijn, hè? Ja. Want ik weet wie jij bent met zonnebrillen. Nissa! Hey! Het is een cadeau. Met cadeaus moet je zuinig zijn. Mm-hmm. Ja, hè? Dat is een mooie hoesje van je. Hier. Moet je niet kwijtraken. Oké. Blij mee. Ja. Mocht jullie benieuwd zijn van welk merk het is, Fendi. Mocht je nog een cadeautje voor je vriendin willen kopen. Ze hebben ook andere kleuren. Ook andere kleuren. Aanraden. Rood, zwart. Maar ik vond rosé wat tof. Ja, mooi hoor. Een stickertje bij je neus. Echt flikkie. Ja, dat is een alarmdingetje. Oké. Nou, ik ga de vlog wel afsluiten. Dus mensen, bedankt voor het kijken. Zoals ik eerder zei, binnenkort gaan we leuke reisjes maken, leuke trips. Dus houd het allemaal in de gaten. Bedankt voor het kijken. Ciao, ciao.